Ik ben Roland van Asten. Wij zijn hier op onze locatie in Sterksel. Op deze locatie liggen 4000 zeugen met opvok. Op deze locatie hebben wij eind 2011 de dieren vanuit Neumark gebracht. Hiermee hebben we de locatie SPF opgestart. Om de SPF-status op dit bedrijf te behouden, hebben wij een hele goede interne biosecurity. Materiaal moet door een downsluis mee naar binnen. Mensen kunnen niet zomaar de stal inlopen, moeten eerst gedwongen door de douche. Voor de voedering hebben we gekozen voor een Veda breivoerinstallatie. Hiermee kunnen wij de dieren in alle fases optimaal verzorgen. Om de zeugen in de dracht met breivoer goed te kunnen verzorgen, hebben we hier trogkleppen ingebouwd. Deze zorgen ervoor dat alle zeugen tegelijkertijd kunnen vreten. We hebben gekozen voor een mooie roostervloer vanwege de kwaliteit. Bij een gekoten plastic roostervloer is het belangrijk dat de samenstelling van de plastic goed en constant is voor een lange levensduur. Daarnaast hebben wij gekozen voor nooien vanwege een stuk advisering bij het maken en samenstellen van de roostervloer. Voor de opbouw van de roostervloer hebben wij onder de zeugen gekozen voor een gietijzer rooster. Deze rooster zorgt ervoor dat de zeugen makkelijk op kunnen staan, voldoende grip hebben, goed kunnen liggen. En als voordeel heeft dat het ook nog een extra koelend effect heeft voor de zeug. Voor de biggen hebben we gekozen voor de woven wire. Het voordeel van de woven wire is dat de biggen er goed grip op hebben, dat die goed zuiver blijft en dat als je kleine biggen geboren worden, dat ze niet vast komen zitten in de spleten. Achter de zeug hebben wij gekozen voor een stalen rooster. Deze zorgt voor een goede mestdoorlaat en dat de zeugen goed zuiver liggen. Om het hok snel en makkelijk zuiver te houden, hebben we een mestklep. Hierin kan de mest snel verwijderd worden. Als lichtplaats voor de biggen hebben we gekozen voor een noppenprofiel. Het noppenprofiel is makkelijk zuiver te maken en zorgt voor voldoende grip voor de biggen. De mestpannen zijn gemonteerd op een stalen frame. De stalen frame is makkelijk en snel te monteren en zorgt voor goede stabiliteit. Met de schroef kunnen we de vloer op hoogte stellen en hiermee hebben we een mooi gelijke vloer gekregen. De mestpan zorgt ervoor dat we het hok goed zuiver kunnen krijgen en dat we minder emissie hebben in de stal. Daarnaast is het door de mestpan mogelijk om de lucht makkelijk aan de kop van de zeug te krijgen, zodat die bij de neus van de zeug naar boven komt. In Sterksel spelen we de biggen op 4 weken. Wij doen hier op deze locatie gaan alle biggen in de verkoop als peenbig. Om goede biggen te kunnen spelen hebben we hier gekozen voor een nursery. Die heeft een aantal voordelen. We hoeven geen pleegzeugen te maken, waardoor we minder met biggen en zeugen hoeven te schuiven. Het is belangrijk om onze gezondheidsstatus te behouden. Daarnaast kunnen wij de kwaliteit van de biggen verbeteren doordat we ze op tijd van de zeug afpakken en ze in de nursery zetten. In de nursery hebben we gekozen voor een hard plastic vloer, ook weer in de uitvoering woven wire, zodat de biggen goed grip hebben en dat de zuiverheid gegarandeerd is.